Dit is de film van Mathies als hulppiet van Sinterklaas. Hallo kinderen. Hier ga ik Jan. Zigens komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas in zee. Hier, jij krijgt een pepernootje. Hier. Kop en neer, hoe waaien de wimpels al heen en alweer. Waar is het paard van Sinterklaas? Zijn knecht staat te lachen en roept ons reeds toe. Wie zoet is Sinterklaas, stop op het paard. Oh, lieve Sint-Nicolaas, achterop bij mij. En rijd toch ons huisje niet stilletjes voorbij. Hij komt in donkere nachten op zijn paardje, oh zo snel. Als je wist hij hoe wist. wij verwachten, ja gewist, dan kwam hij wel. Ja gewist, dan kwam hij wel. De 2 achtergrondtekeningen zijn van Mathies. Goodbye, sweet.